Even een introductie. Sander Veldman best. D-Drive, dat komt op zijn einde. Dan had ze een soort van eindproject maar dan Del zetten. Ik lees iets van een seniorkoppige band. Maar horen we de pakst aardig uit, nevens mij. Ja, ik had zoiets van, je studeert 1 keer af. Ja. Dan ook goed. Precies. En het is eigenlijk de kick-off van een volgend project. Ik wil heel graag een countryplaat gaan maken samen met Esther Posma, die de mannen daar misschien nog wel kennen. Ja. En dat is eigenlijk, ik ga nu een countryconcert geven, het wordt een countryplaat. En dat is gewoon eigenlijk nu even zien van wat spelen ze eigenlijk, hoe speel je dat, hoe zet je zo'n concert in elkaar, hoe zitten de liedjes in elkaar. Om dan vervolgens over een jaar of 2 een nieuwe plaat uit te gaan brengen. Zo. Ja. Ambitieus. Ja, dat mag ook gebeuren. Country, van hoe ze het mij kregen? Of is het een late liefde? Dat is de laatste limpers dat de country ontdekt hast? Ja, eigenlijk wel. Ja, dat is wel iets van afgelopen 5, 6 jaar dat ik daar echt een beetje mee bezig ben gegaan. Ja. En god, weet je, ik vind het echt te gek. Dat is, ja. Wat speelt het zelf? Want ik zeg niet, ik zit een hele e-mailadres in het jammer. Sander Drum. Ik denk, Ja. bist de drummer rustig? Vrij duidelijk, hè? Ja, dat wist maar nooit. Ja, nee. Ja, ik drum. Ja, precies. Ja. Bestaat er iets als een country-style drummer? Of praat ik nou echt... Ja en nee. Het is wel een vak apart, ben ik wel achtergekomen. Jawel, hè? Ja. Wat maakt het zo apart? Het is een hele andere denkwijze. Je zit veel meer in een dienende rol dan bijvoorbeeld als je gewoon een dikke rock'n'roll band hebt, zeg maar. Dus dat is heel anders. Wat voor soort country hoorst toen? Ik bedoel, daar zit zo volle subgenres nog onder. Ja. Een grote held uit de country kreeg overleden, Merle Haggard. Wie dat een man die jongens prut? Ja, zeker. Maar ik ben vooral heel erg fan van Brad Paisley. Hele grote jongen in Amerika. Ja. En ook Hunter Hayes, ook een grote naam inmiddels. Ja, god, weet je, het is zoveel. Het gaat eigenlijk een beetje van Christian rock naar echt de old school country, bluegrass. En dat is heel breed. Leslie in Neushoorn, ik weet dat het bij best wist. En Elske de Wal die doet een soort van roots concerten, 4 jaar in totaal. Daar zit ik een country aflevering bij. En die zei zelf ook al van, dat is toch wel pittig dat country. En net dat het haar afvol, maar ze nou, ik moet wel even naar de bak. Ritmies, wat krijg ik wat oorswingen naar de popmuziek. Ja, absoluut. En dat, dat is iets waar ik me ook wel een beetje op had verkeken in het begin. En ik denk dat het gewoon wel een heel tof concert wordt. Het is met Dirk Lennart van Vangrail, die speelt mee. En Julian Dijkstra, want die heeft juist nog met Twarres op beziet. Precies. Dus die speelt ook mee. En Esther die gaat zingen. En Glimmer Jimmer Vos van de Breezer Experience die doet mee. Dat moet er min horen. Ja, daarom. Dat wordt te gek. Het wordt gewoon met 10 man op het podium. Timo de Jong doet voorprogramma. Ook te gek, die gaat ook nog wat liedjes meezingen. Dus het wordt een feestje. En 8 uur gaat de zaal open. Kost €5. En wanneer weer het? Dinsdag 10 mei. Goed zo, Neushoorn. Had Esther de snik een beetje? De country snik? Ja, zeker. Ja, ik maak net dwang. Nee, kijk net. Succes! Dankjewel. More than the light.